Edwin van Hoevelaak, heb jij al kriebels in je buik? Nou, ik moet eerst zeggen ja. Want ik vind het toch wel een eer dat ik sowieso natuurlijk genomineerd ben voor deze prachtige prijs. Maar ja, het begint nu wel een beetje te kriebelen natuurlijk. Dit jaar ben ik genomineerd voor beste auteur. Dat betekent liedjeschrijver. Wat ik natuurlijk fantastisch vind. En ja, we moeten afwachten wat er gaat gebeuren. Het wordt een hele show, heb ik begrepen. Dus, En even de cijfers. Hoeveel nummer 1 hits heb jij dit jaar uit jouw pen laten glijden? Volgens mij 3. 3 nummer 1 hits, ja. Nou, kijk, de afgelopen 3 jaar heb ik 12 nummer 1 gehad, als ik het goed heb. En ja, ik breng natuurlijk wel behoorlijk veel plaatjes uit. Tenminste, die komen uit die ik geschreven heb. Dus ik ben wel wekelijks te vinden in alle hitlijsten en op alle playlisten. Dus wat dat betreft denk ik dat mijn naam wel op is gevallen. Mijn concurrentie is natuurlijk Fluitsma Vertijn, wat natuurlijk een heel goed, sterk duo is. Emiel Hartkamp, wat natuurlijk ook een gigant is. Nicky Simon zijn genomineerd, alhoewel ik samen met Nicky Simon ook liedjes heb geschreven. Dus het is een behoorlijk sterke concurrentie die ik heb. Dus maar het is al prachtig om in dat lijstje te mogen staan. Daarom ben ik zo ongelooflijk trots dat ik mag vertellen wie deze award gewonnen heeft. Het is namelijk, en het is geen belangenverstrengeling, het is mijn eigen producer Edwin van Hoevelaak. Dit jaar 3 nummer 1 is op je naam en daar is hij. Ja, daar is hij wel totaal onverwacht, moet ik eerlijk zeggen. We zaten in spanning en ik denk, nou ja, wie zal het dan worden? En hoor je naam, ja, dat is een onvoorstelbaar moment. En ik kan niet anders zeggen, ik ben apetrots. Je werkt natuurlijk in een team. Inmiddels natuurlijk mijn broer en mijn zus doen mee in het bedrijf. Wikkelen de zakelijke toestanden af, maken contracten. Ik kan me 100% concentreren op het maken en creëren van liedjes en het opnemen daarvan en het produceren. Dus een voorkeurspositie die ik heb. Edwin de Groot natuurlijk steun en toeverlaat muzikaal in de studio die mijn raad en daad bijstaat. Mijn vriendin, iedereen. Ja, ik kan niet anders zeggen dat we hebben een geweldig team wat uiteindelijk succes oplevert.